take 2. Dit is mijn Rustler. De talonbandjes van 2383 vertanding. Een 3S LiPo 33 mAh. De punch level staat op 3 uit 9. En er zit een Vlinion motor in met een 60 ampère Hobbywing Easy Run ESC. Nou, ik ga even een stukje rijden. Nou, ga ik maar eens even de vering anders afstellen.